Dames en heren, we zijn geretourneerd met een formulier. Ja. Waar is die therapie-sessie ook alweer? Weet ik ook niet meer. Dat was wel op Volgens mij deze wel in een van die verdieping, toch? deuren, ja. Hallway. Dat is de keuken. Dit is de keuken, inderdaad. Ik ben bang dat dit de verkeerde... Dit is de uitgang. Ja. Dus ook de keuken. Is het niet aan de andere kant? Hier is het, hier is het. Ja. Very interesting, Mr. Pokey. And this object Mr. interaction Pokey. you were talking about, is this happening? Die in man this die daar room rechts zit, right dat is die now? man die ons eruit zet elke keer, toch? listening? All Yeah. of us in here are nothing more than... Hold on a second. Yes, what can I do for you? Why don't you come a little closer? This is the group therapy session for video game designers. If you don't have a signed registration, you can't attend. Hebben we wel. Zeker I hebben we have a dat. signed registration. Very well then. Please have a seat with the others. Nou, zullen we dat eens gaan doen dan? Okay, if Kijk, ze zitten. everybody's ready, would you, as a new member of our Konijnen. group, like to begin, please? Wat gaan we doen? Ja, daar zijn we klaar voor. Ja, sowieso. Yes, I'm ready. Would you be so kind as to introduce yourself to the group? If that's necessary. Hello, group. Hey, Oh. wij zijn Adrian. We willen hem... we willen weten hoe hij werkt, zodat we hem kunnen beaten at his own game, denk ik. I am Adrian, king of the recreation room. I see. Would you please tell us something about your formative years? Oké. Weet je het nog? Chosen second. I was always picked second during gym class. Second. Heb ik opgeschreven, I hè? see. Ja. Let's move on to the Lekker, next man. question. Rode kat. What color would your pet have been if it had been a dog? Heeft hij binnen dog? Oh, Oeh. red cat heb ik gevonden. Maar misschien is het dan gewoon red. De kleur die we moeten hebben. Red. Red. Well, En een well. cat is zijn The lievelingsdier. case is clear. You are constantly trying to tell me fairy this is niet tales. If you're not willing to work with me, I can't Bij cure Eden you. staat een You'd red better cat. leave. Puh, who needs her? Maar als het per se een dog moet zijn, dan ga ik degene zeggen die een dog heeft. Want dat weet ik ook. That's Dat is namelijk die Would you be Droggle so Jug, die kind guy. as- Drago Jug. I see. Would you please tell us something about your formative years? Chosen third. I was always picked third during gym class. Third, I see. Let's move on to the Als next je weer over een hond question. begint. What color would your pet goldfish. have been if it had been a goldfish? Ja, Peter heeft een goldfish. Als ik nu blue doe, kijken wat er dan gebeurt. Blue. Blue. Well, well. The case is clear. There is nothing wrong with you. A slight speech impediment and a habit of balancing sofa cushions on your head doesn't make you insane by any measure. You're no different than the others. Keep that in mind. That's it. You're cured. You may go now. Whoa. I'm stunned. Harvey, are you still there? Don't worry, Edna. I'll always be with you. Maar Droggle Jug is nu helder verklaard. Ik denk het. Moet ik dat dan voor iedereen doen? Misschien. Want die blue goldfish, dat hoort bij Peter. Maar we hebben nu wel, toen zij goldfish zei, heb ik daar wel blue bij gedaan. Ja. Ik heb ook nog niet helemaal door wat hier de bedoeling van is. Ik probeer ze allemaal even. That Dus dat was Droggle Jug. What? The man in the bee suit. I am the man in the bee suit. I see. Would you please Handje van die vrouw. Ik heb mijn lijf van. First. I always got picked first? Let's move. What color would your pet have been? Cat, if it ja, had die hoort been bij a Adrian. cat? Daar hoort een red cat bij. red. Maar misschien is dat de Red. volgorde dat je dan Well, hierna weer well. Adrian moet doen. The Yeah. case is clear. Your father was a beekeeper. One day he forgot you in a beehive apiary.
You could never forgive him for that. From Oh. then on, you've been expressing your resentment by wearing a bee costume. That's it. You're cured. You may go now. Whoa. I'm Dus als stunned. dit nu, die Harvey, hebben we als oh, eerste wow. gekozen, dan gaan we gewoon het rijtje af, zoals jij zegt. But Dus dan gaan we nu naar pick second, dat is Adrian. would you be? I am Adrian. Would you please? Pick second. I was always picked Let's move. What color And would the your dog pet is have been? green. If green. green. Well, well. The case is clear. You've been struck by lightning. Ah, Your inability to resist atmospheric energies has frustrated you. That's why you developed a control psychosis. You have to be on top of everything all the time and everywhere. This desire is so deeply seated that your subconscious has developed precognitive abilities. Why don't you just let go? Not everything has to be subject to your control. Lightning is one of these things. You don't have to feel insecure or we helpless. moeten voor because lightning of this. zorgen dan bij hem. That's it. You're Ik denk cured. het. You may go now. Whoa. Oké, Don't. nou, dat hebben we ook geleerd. We gaan gewoon het rijtje af alsnog, hè. But do Gewoon om te kijken wat het mogelijk oplevert. Druggle Ja. Jug, Would you die be hadden we al so gehad. Doen we hem Ja. alsnog nog een keer? Ja, ja. Drago. I would Balans. Blue. like there that you Ja, dat hadden we ook al gelezen. Mhm. Dan krijgen we daarna Peter. but do That's Die man met dat kingezicht. would you be so kind as to What? I am Peter. I see. Would you please tell us something about your Next to last. I was always picked next to last. next let's die what vragen zijn color allemaal would your hetzelfde. pet have been if it Rat. had Ja, yellow red. Yellow. yellow the cake you are suffering Bipolar. from your depression is amplified by the fact Oh. that it's your birthday Oh ja, hij zit op die today. wc zijn Your verjaardag te vieren. negative attitude, a seaside vacation in Maine, where your sandcastle was destroyed by an asteroid. Zo Ever gaat dat. since then, you've been convinced that all the world is against you. Ja. That's it. You Hard. Nou, dan hebben we alleen nog Hardy. En onszelf hebben we ook nog. That's what. What? Hardy. I am Hottie. Oh yes. Would you please I was always picked last during gym class. What color would Pony. your pet have been? Black pony. Black. The Kate, you are deeply irritated by the fact that you are inseparably joined to your Siamese twin. You fear that you'll never be Die hebben we able al to live losgemaakt. your own life. This makes you talk Vind ik to ook your een beetje. brother who could have a That's it. You make Wow. Oké. Don't. Dan kunnen we onszelf nog kiezen. but That's. would you be What? I am Edna Conrad. Yes. Would you please I always got locked up in the basement. in the basement? Let's move. What color would your pet have been Turnip. if it had been Mocha octarine. Polka dotted. polka dotted mocha octarine? The Kate, you are constantly if you're not you'd Maar goed, we hebben nu... we moeten iets met lightning. Ja. Misschien moeten we die man aanmelden voor therapie. Ja. Met die signed form. Dus, we laten ons opsluiten. You what? Hello? Something seems to. Ik kan alleen maar met hem praten. Which place were you? First, of course. Hij What liegt. other place is there for one? Chosen second. And what kind of pet did you have as a child? A large, snappish dog. Just a second. What color was? What is this supposed to? Well, So tell me, which color was he? Green dog hadden we geleerd. green. Huh? Not even close. Jawel. Which place were you picked for a team during physical Hier education? staat bij Adrian First, second, of maar hij zegt course. first. What? And what kind of Is pet een did you jochai. have as a child? A large, snappish dog.
Just Bij a Adrian staat second. red cat. It doesn't work like that. What color was it? What is this supposed Red to cat be? staat bij hem. Some kind of therapy? Well, So tell me, which color was he? red. Wow! Hey, You're right. Suddenly, I hij is niet feel meer de beste. Wij hebben gelijk. So Ah. understood. And everything is so much clearer. Yes, I was hit by the same flash of lightning twice in a row. Hey, we And komen feeling ergens. utterly helpless. I developed a control psychosis. I should start to relax and take it easy. Ja, Not everything has to be subject to my control. precies. Exactly. Hey, thanks. Nu You've gaan we helped winnen me mijn a muntje great opgooien deal. natuurlijk. I want to try once more. So be it. Heads or tails. En nu gaan wij winnen. Heads. Tails. Nee. Well, have you Hè? De Referring abilities. back. When was very don't you? a go? Of course. Why? Well, just what would Waarom kunnen we dit niet doen? Why must I always lose? do not blame. There was a time, I tell nary a lie. But then I went out on the roof. There was I dat is zo opened heel my precies. and my feet. When I noticed immediately, I took it upon myself what I remember next, what exactly it was. But after that, Maar we hebben net... Misschien moeten we eerst weg. Dat hij dan nu heeft bedacht, ik moet gaan relaxen. well, as are you prepared? I want tail. Ja, godver. Well, Hij zei iets over struck by lightning. Hij stond in emmers met water. Ja, bij een antenne. Ja, die antenne op het dak, maar iets met emmers Ja. met water en hij zei nog iets. Ja. Wat zei hij nog meer? Weet ik niet meer. Misschien moeten we water ergens pakken. Waar kunnen we water pakken? In een pan. Ja, dat snap ik. Oh, Heel goed. oké. Waar zit water? In die slang op de wc. Ja, waar is We hebben het al de wc? geprobeerd. Ja, dat weet ik niet meer. Ah! Waar is die wc? Die zit aan de andere kant. Dat klopt, ja. Door die lift heen. Hij staat in emmers met water. Wat deed hij nog the meer? next exit is approaching. Standing in buckets of water. Hier zo. Pan. Met kraan. It's clean enough. Pan met hoos. Okay, I have a plan. Nee, dan We'll gaat hij fill weer the met die pot domme up with plannen. glue. Nee, dat kan niet. Dr. Marcel's signature. Moeten we die nog ergens anders ophangen? Oh, wacht. Plan. Counterfeit signature op het menu. En dan kunnen we iets bestellen. Oh ja. Oh ja. Yes. I Kijk. think I can learn the barkeeper's handwriting. He's a bit dyslexic, it seems. He even writes stinky drink with 3 X's. Kijk. Barkeeper signature. Gebruiken we op de menukaart. What shall I write? En wij willen bestellen. Billy Buggy Boo, walkthrough. XXX. Ik heb geen idee. Ik ook niet. XXX. Okay. Gaan we gewoon alle 3 weer doen. Ja. Hier is niks.
God, een goede deur vinden. Here we go. Die barkeeper die is... Ja, we moeten hier gewoon doorheen. The next day. Ja, hier gaan we ons gewoon laten gaan. In onze grote overjas. Sowieso. De next exit is een plaatje. The next exit. Oké. Die bar was deze deur. Ja. Nee, ja, achter die man, ja. Lekker Het man. menu. Barkeep. Of course. Wat hadden we besteld? XXX. One Yeah. XXX, please. It's not on the menu. Of course it is. Bright and clear. What? Let me see. You're right. What came over me? I don't even have the ingredients for that. Where the hell am I supposed to muster up minced meat? If you'll excuse me, I gaat have er to vandoor. go to the basement and fetch Ah. my rifle. En dan pakken wij die lepel. Kijk. Kunnen we nog die shit in een pot pakken? I'd better not carry. It's likely. And in the end. En wat moesten we met die lepel doen? Wie had ook weer een lepel nodig? Een schep is het. Graven. Dat is dat grote gat. Ja, bij die lepels. Ja, waar was Ja. dat ook alweer? In de kelder. In de normale wereld. Lifting heen, ja. Ja, de normale wereld. Nou, daar gaan we weer. Dit is een plaatje. The next. Hup, en weer terug. Here we go. Here we go. The next. Ja, gaan naar beneden. Gaan we hier de deur in. Hoppakee. Was dit die keldergat? Nee, dus, of wel? Ja. Ja. Gebruik schep ingat. Hello? Is anybody down there? Hey, Wat? Yes, Een yes, mijnwerker. there's somebody here. Dat is nieuw. I've got something maybe you could use. I hope it's a spoon. Nee, het is een schep. to be a spoon? It has to be. The barkeeper stirred Ah. his drinks with it. Dan is het goed. What the hey? This will have to do until you found the proper one. Thanks for your effort. Ja. en nu? Ga ik weg en kom ik weer terug. En dan heeft hij daar iets gedaan. Ja, een hoopje zand. Kijk, pile of dirt. Ja. Ja. Waar hadden we dirt? Klee! Daar hadden we ergens voor nodig, Daar klee. kunnen we iets mee maken. We moesten ook weer maken. Een sleutel, toch? Ja, een sleutel. Misschien moeten we die klei in die pot doen, zodat we een mal kunnen maken voor die sleutel. What do you think of sandcakes, Harvey? Will it be a dangerous giant sandcake with big fangs? I'm afraid I ran out of fangs. I'll give it a pass then. Oh, die grate, die moest... Daar moeten we iets in koken, daar moeten we de sleutel in maken. We moeten een mal van de sleutel maken. Misschien kunnen we de old key vervangen met die nieuwe key. Waar zit die dude? Hier zo. Ja. Key met key. Maybe I can just swap the keys without him noticing. Ik vind het een goed idee. Keep your hands Jammer. off. Hoe gaan we dat doen dan? Een voormaken met klei? The clay is too dry to make an imprint in it. Klei moet nat worden. Water bij... Ja. Oh, dan moeten we weer terug naar die wc's. Nee, je hebt hier toch water? Het is toch leeg? Oh. I can't dampen the clay here. Kijk, het is The nat. water dispenser is as empty as Holgar's brain. Oh, oké. Maar hier was ook nog een wc. Ja. Klei, water. Cool. I've got Lekker. mud now. Imprint maken.
Clay mass. Key. Good idea. I'll make an imprint of the key. Hey, keep your hands off. Darn it. I can't get near enough without him seeing me. I'll have to come up with something else. Ja. Oké. Hoe kunnen we hem zijn ogen doen afwenden? Die tv moeten we weer repareren misschien. Ja, maar het enige verschil is dat hij dan daarnaar gaat kijken. Ja, maar dan kijkt hij de andere kant op. Maar die doet het niet omdat we aan de antenne hebben Ja, gezeten. maar dan gaan we die weer even repareren. Maar wat was het nut dan dat hij de andere kant op keek? Wat hebben we toen bereikt? Daar hebben we die bekertjes mee kunnen pakken. Oh, ja. Watercup. Waar we vervolgens niks mee konden, maar dat maakt niet uit. Ja. It looks like an ice skate. Ja, dat weet ik. I'm picking up. Verkeerde knop, die. Ja. Nu moet hij het weer doen als het goed is. Toch? Ik denk het. Televisie. Nee. Jammer. Praten met meneer. I hate Waarom to. gaat u geen tv kijken? What's that you're watching? I'm watching the loonies. Usually, I prefer TV, but there's something wrong with the aerial again. Shame on those It's not the morons can't be. The only problem is, if you keep staring at these monitors for too long, you'll see them start to form letters. Oh ja, dat zei hij toen ook, ja. I'm not. Oh no. To be honest, I'm a loony on the run. Loony on the run. Right. But listen, newbie, if you've only come here to pull my leg, you might as well just take a hike. Alles proberen. That was a joke. You really tell me what you want al. Tell what you want. Ja, moet ik hem iets geven? Ik ben een politieagent. This here is the Volgens mij sheriff. heb je dat al een keer Hand over the master Is key dat zo? now. goed geneden. Get Ja. Oké. Sorry hoor. Ik heb deze key I gevonden. don't think this is the key to his heart. Nee. Misschien moet ik die klei gebruiken met die andere sleutel. Hey, I can make a great imprint of a key with this. Now this Maar- must be useful Wacht, ik heb al een somehow. beter idee. Oké. Ik heb al een beter idee. We gaan naar die B-man sleutel die daar hangt. Oké. Tikkie tikkie tik, tikkie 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 tik, tikkie tikkie tik, tikkie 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 tik. B-man, hier en dan rechts. Toch? Mhm. Kijk, hier hangt de sleutel. Oh ja. Master key imprint. Mhm. No, this should stay clean. Ah. Ah! Dat is jammer. This is. It is. This and my makes. Ik kan daar niks mee. Bah. Ik heb die klei om een imprint te maken. Die B-man die zei daar iets over. Toch? Hello, bee. Hello. Edna, Rebecca. You can. Please, who's your... That's how he's helping. Hi. Cool. Nee, earwax hebben we al gezien. Hij is nog steeds verdwenen. Die barrel, kunnen we daar nog klei in doen? Wat? Oh. Oh, Whoa. dat doet niks. Nee, oké, dat doet niks. Maar die sleutel die we hadden, konden we daar niet in stoppen. Nee, die was van die geheime kamer. Ja, dat snap ik. Daar heb je niks aan. Wat is dit voor poster? Lepels This gezocht. reads shortage of. Bring your spoon. Misschien kunnen we daar ook het handschrift van afpakken. Those are block letters. Oh, dat kan niet. Hebben we hier nog ergens geschreven tekst? Nee, hè? Nee. Nee.
televisie, kunnen we daar nog wat mee? I'll leave that on now. Nee. Dat hebben we toen omgezet, dat kanaal. Deze man, we hebben zijn telefoon afgepakt. There's Ja. one more. I have to think. Nee, kunnen we ook niks meer mee. Die Adrian, wat moeten we daarmee? Dat weten we ook niet. Hier hebben we nog een lamp die kapot is. Barkeeper signature. Nou, die man is verdwenen. Dit was die wc. Ik denk dat we Hi there. hier niks nieuws hebben. Nee. Ja, is hetzelfde. Oké, ja, ik zit even na te denken. Hoe kunnen we die man afleiden? The next exit is a. Misschien als De we, schermpjesman. ja, misschien als we alle lampen overal aanzetten, dat hij dan verblind wordt. Dan hebben we dat niet. Oh ja, we hebben eerst alles uitgezet. We hebben Ja. niet alles aangezet. Ja. Dat is een idee. Hello. Hallo. Dat dan man. Okay. Nee. Hier was geen licht, hè? Nee. Ja, die hoos. Waarom kunnen we niks met die hoos? Waarom hangt daar een hoos? Hebben we nu alles aan? Sowieso aan deze kant wel, hè? They're using too much energy. It's like someone's leaving the light on all the time. Here we go. Nou, laten we eens kijken nu bij de guard, meneer. Guard meneer. Kom op. The next exit. Hier zit geen licht. Nee. Washing machines, Mr. Frog, kunnen we ook niks mee. Die wasmand kunnen we niet meenemen. Hier is dan niks nieuws. Oké, hier was die bibliotheek. Hier is nog een lichtknop. Whoa. Oh, Good idea. postcard. Postcards are pretty useful. A postcard from. Look here. The foreign minister postmarked the stamp with his own incisor. Is dat handgeschreven? Laten we even kijken. I don't want false memory. Nee, wat is dit voor noot? This says that's a bit. Hey, just a second. This is my handwriting. Hey, Creepy. oké. Deze la, Let's kunnen we daar nog see. wat handwriting van stelen? All Nee, in print. No signatures here. hier hebben we alle informatie al vandaan. Dit was die therapy session, daar kunnen we ook niks meer. Graffiti, dat heeft ook iemand gemaakt. Inimitable. Inimitable. Very nicely done. Oké, daar worden we dus ook niet wijzer van. Hier in die keuken, wat is hier nog meer? Wat is dat ook weer? Het bord. Menu. Als ik daarop Today klik, is obviously dan the krijg order. ik dingen waar ik niks mee kan. Hier is een grote pot, daar konden we ook niks mee. Hier is die cutlery cupboard. Die towels, kunnen we die nog meenemen? Volgens mij ook niet, hè? What's this? They've been secured to the background Oh, graphics. yeah. What's Die lepels niet. Nee, hier kunnen we niks meenemen verder. Hier gaan we... Ja, dit is weer goed. Dit is weer goed. Deze hallway, komen vandaan. Hier is niks, hier is niks. Wat is dit voor... Oh, dit is die stroomding. Er is ook een lichtknop, daar kan ik niet op drukken. Is in deze kamer nog wat, in die geheime kamer. Homework, notebook, foto, foto, foto. Yo-yo, jar of marbles. Dit kan ook niet open. Nee. I vaguely remember he was an extra. Ja, dan gaat hij weer alles zeggen wat ik net ook zei. Oh, ik wou gewoon alleen maar naar het ding kijken. Overslaan. Ja, we missen hem heel erg. I couldn't stay up. I miss. Ja, en mogen zien, jongen. Rustig. I know that. Die foto's, kunnen we daar nog iets op zien? This is Alfred taking ballet lessons. Not only did he look ridiculous in his outfit, but he also moved with as much grace as a sack of potatoes. He was a few sandwiches shy of a picnic. Oké, babyfoto. Even as a toddler, Alfred was ugly. Lekker voor hem.
Alfred built a snowman. Is that a tie on the snowman? Oh, Alfred, you're such a geek. Poesie. Look, that's Poozy. Harvey couldn't stand him. Poozy must kill Harvey. Poozy must kill Harvey. Oh, yeah. Oké. Still his usual self, old Poozy. Alfred always used to have the cooler toys. Oh, dat hadden we net ook al een Never keer gezegd. Maybe that- Ja. Alfred, and you think... Hey, Half doos en mine. Alfred's yo-yo. Alfred was pretty close. He couldn't even... Oké, maar daar kunnen we dus niet in. Even kijken. We moeten... Kijk, nu staan alle schermen aan. Mhm. Some are lit and some are dark. It all depends on the lighting in the rooms they Ja, monitor. dat snap ik. Somewhat... Oh, monitor... In order to perceive my messages, just keep looking at me until understanding is achieved. Wat? If you stare at Nice. them long enough, you begin to see letters in them. Some are lit, and it all somewhat. If you stare at me long enough. If, Ik zie geen letters hoor. Ik zie geen letters. Nee, ik ook niet. if you stare at... Sure, I'll just get the truck. Key. Good idea. Hey! Darn it, I can't get near enough without him seeing. I'll have to come up with some... Hoe leiden we hem af? Met die plant? Met die waterdispenser? Misschien kun je hem vragen of hij even wil gaan vullen of zo. Hij heeft het allemaal opgedronken. Make it. Did you drink all that water? Don't remind me. I'm Misschien moet ik bursting, tassen. but I'm not supposed to leave my post. Ah. Wij As passen wel if even op. anything ever happens with the loonies. But I'm pretty. There's a reason why they call me Black. Hij moet naar de wc. Speaking of water... Hij moet naar de wc, ja. Oh, I was at a vacation once. At Niagara Falls. Als ze dat gaat zeggen, ben ik blij. I was on vacation once at Niagara Falls. Nee. Family Guy. Stop talking about water already. Ja, I hij would gaat stand pissen. right next to the waterfall for hours on end. Stop it. And the gush and spray. Ow. And Goed the zo, water meneer. tumbling and pouring. Klinkt goed. Torrential. Streams. Ga dan. Swoosh. Arme man. Mercy. Swoosh. Ga dan. Ik ga met huilen. Did you know that they found traces of water on Mars? Stop talking about water already. Channels that were left by... We gaan gewoon alles door, denk ik. My cousin is a firefighter. Stop talking. You can't... Incredible. Do you want me to wet myself? Ja. Is that Ik wil dat je naar de wc gaat. I can still hear him shouting today. Turn on the hose! Turn on the hose! Will you please leave me alone? Leave me alone. Wat een man. Wat een man. I heard there's supposed to be rain. Stop talking. Yes, really. It's going to be a veritable downpour. Stop it. It will start off as a light drizzle, but then it will start raining cats and dogs. Oh. I'll kill you. I swear. I'll kill you. A real rainstorm will be upon us. Splish, splash, Why are you doing this to me? Arme man. splish, splash. When I get home, the first thing I'll do is have a bath. Stop talking about water already. Oh my, isn't it marvelous when your whole body is submerged in warm water?
I'm not listening. I can't hear a word you're saying. Too bad it always takes so long for the water to fill up the tub. La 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 la. My bathtub can hold hundreds of gallons. Dooby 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 doo. Once the tub even flowed over and flooded the whole house. You see, I've been through the desert. It took hours to mop up the mess. On a horse with no name. I can't even I've count been how often I to the had to desert wring on a out horse the with mop. no It name. felt good to be Out It was of all the that rain. splish, splash, out of the rain. splish, In splish, the desert. splish. Shut your bloody trap! Have you seen Waterworld with Kevin Costner? Stop talking about water. Can you imagine that? A whole planet covered by No! water. And more water. Mercy! Ja, dat zei hij net ook al. Water. I give up. I'm no match for your bladder. Anything else? Serieus, dat was het. I'll leave. Yeah. Kunnen we hem een pan He geven may met de have pis? flipped his lid. Kunnen we hem Shall I watergeluid get laten you horen? some more Ergens mee. water? Definitely. I've already... Ja, we moeten aan water komen, denk ik, voor hem. Waar we misschien toch die host misschien voor nodig hebben. Ja, maar dat kan niet. Nee, dat weet ik. Maar dat ding fascineert mij. We moeten bij de sleutel komen. Control panel, wat zien we daarop? This looks complicated. Warp factor 5. Energize. That's big and heavy. I'd rather leave it. Hands off! Waarom krijgen we de tv niet meer aan? Waarom loopt ze eerst daarheen en dan weer Please terug? turn back. Ja, The TV. om die hitbox van die mannen heen. Ja. Nee. The TV. Hij moet hem dan aanzetten, de tv? Now. What else? Nee, dat hebben we al gezien. There's the... Nee. Ja, Hey, we kunnen hier weer kun je verder wel. praten. Dus- ja. Why don't you just go? I'll keep watch in the meantime. Hey, I have responsibilities here. It's not just about sitting around, killing time. I wouldn't dare think of it that way. Wow. All of the water? Don't remind me. It's unhealthy to hold it in for so long. I'll manage. There's a reason why they call Ja, zei je me... net ook al. Volume of your bladder. Well, I fell into a cauldron as a child. Dat is Obelix. You mean the magic cauldron? No, just a regular cauldron. I Anything? Nee, Did we you- hebben hier ook alles gehad. What? I'm usual, but there's some... Shame on those It's not the only problem. If you'll see them stop... Yeah. Dan weten we nog niks. Misschien wil hij cornflakes. That doesn't work. Nee, dat werkt zo niet. Kring, kring. Here, it's for you. Hello? Hello? Ha ha, very funny. Oké. Hoe kunnen we hem krijgen dat hij niet op ons let? Look, Harvey, I can see letters in the monitors. you Yeah, are ik one niet. strange bird. Crazy, maybe. But a bird? Cock-a-doodle-doo. Ik zie geen letters hoor. Ik ook niet. The ketchup likes to watch cooking shows. You can learn the most amazing things. Would you like to order a cup? Definitely. Hij wil niks meer drinken. Ritje. He's had enough. Hoe krijgen we hem daaruit? Niet. He's not all. Here's not all that hot. Nee, we moeten natuurlijk die pannen lappen met die pan. En dan moeten we die mal mee maken. Before I bake the stuff, I should give it a different shape. Ja. How about Harvey-shaped? I think one out of shape Harvey is quite enough.
Hoe zorgen we ervoor dat hij ons niet ziet? Het licht in de gang. Ja, het licht hier van buiten. Ik kan er ook niet vanaf buitenaf naar beneden. Roof hatch. I can see approximate... 10 gallons of sky. Oké. Die antenne. Die antenne. Zie je dan zo? Wij hebben dat vorige keer mee gedaan. Waar hebben we wat mee gedaan? Met iets, die tv kapot gemaakt. Ja, we hebben die tv kapot gemaakt door aan die antenne te draaien. En maar hebben we dat niet met iets gedaan? Nee. Of ben ik nou gek? Jij bent gek. Oké. The TV is... We hebben nu de antenne weer gedraaid. Ja, hij doet het gewoon echt niet. Nee, dat niet is. Ik heb een signed for. Misschien moet hij therapie voor zijn blaasprobleem. Do you need a signed appointment for therapy? I might soon enough if you don't stop bugging me. Wie zou een therapie nodig hebben nog? Die aluminiumhoofdman. De aluminiumhoofdman. Ja, laten we even kijken. We blijven alles proberen. We blijven alles proberen. De aluminiumhoofdman of Droggeljug. Zodat wij die dwel kunnen meenemen. Droggeljug doesn't need therapy. Ja. He is who he is. Nou, dat vind ik nobel. De aluminiumhoofdman. Will you go to the therapy session for me? Not today, no. Today's session is group therapy for game designers. The problems of those nerds give me hives. Oké. Arme man. Oké. B-man, heb jij therapie nodig? Would you like this appointment for therapy? Do I look like I need therapy? Let's put it this way. If this were a rhetorical question, you'd need a class in rhetoric first. Oké, daar worden we dus niet wijzer van. Die barman is weg. Shelf, paper. Hier zitten hun. Hebben hun therapie nodig met z'n tweeën? Wie weet. I'd rather not disturb them. Nee, oh, die willen me niet storen. Heeft die man met zijn telefoon nog therapie nodig? Heb jij therapie nodig, meneer? Hey, Bruce. I've got something here that'll cheer you up. Leave me alone. Nee dus. Heeft hij therapie nodig? Would you like to go to the therapy session in my place? Not today. But you would under normal circumstances? Absolutely, yes. The therapist doesn't check who she's dealing with. I've already stood in for my friend B-Man twice. You find out the craziest things. Provided, of course, you know the patient's history. Ja, dat hebben we allemaal daar waren we wel achter. Ja. Tempting. No. Ja, Welcome to the Stock Exchange News. This is about two things and two things only. Buying and selling. daar hebben we ook echt een zak aan. Ja. We moeten met die klei die sleutel maken. Die moet in de pot. Die moeten we bakken. Met die potholders eruit halen. Ja. En dan waarschijnlijk met die broken chair leg uithakken. Ik heb alles al bedacht. Ja. Geloof ik. Deze lamp. Kan ik daar misschien klei in? Om een lampvorm te I'll maken. model my own lamp. Or an elephant. Nee.
Nee. Well, Ja, we kunnen hier niks mee. Hè? Tail. Hey, have you? What? I opened immediately. What? Open my umbrella. Ja, dat hebben we ook niet. Potholders, waar lijken die? Kunnen we daar nog wat mee? That doesn't work. That doesn't work. Nee. Wat moeten we doen? Wat moeten we doen? Hij heeft therapie nodig, denk ik. Hij heeft geen therapie Ziet nodig. er wel uit. What's that supposed to be? My ticket for the... But it's... Nee. Wie hebben we nog aan de andere kant? Alleen die gek die in die kamer zit. Kan hij een therapieformulier gebruiken? Kan hij in elk geval naar buiten? Wat staat hierop? The guys from the laundry have packed this pretty well. Kunnen we dat openmaken? Nee, dat kunnen we niet openmaken. There's no signature on Dat that. hebben we geprobeerd. Ja. This poster informs read. It doesn't say anything about it. Hello. Nee, ik kan hier niks mee. Nee. Dit hebben we allemaal al gezegd. Alarmknop deed ook niks. Wat staat op deze The kalender? models are from the last mismatch. It says here that Miss September. You better be. Nee, trashcan, chair. Kunnen we allemaal ook niks mee. Deze deur niet. I guess I could slide this sheet of paper under the door. Yes, yes. And then I could poke around in the keyhole with a pointed object. Yes, yes. And after that, I'd win an award for the most innovative solution of all time. No, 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 no. Dus, daar hebben we niks aan. Wat moeten we nou? Wat moeten we nou? I never wanted to be. I was more. I never. I was. I've got... In different area. I never. I. We kunnen niks met die hose. Okay, well, we can use that. After we're out, we'll find a ranger, and then we... Why would we Don't... Nee. Dr. Marcel's signature, barkeeper's signature. Moeten we nog ergens de signature van de barkeeper opzetten? Is dat logisch om aan iemand te geven? Die is nog steeds weg, toch? Ja. Anders konden we al die andere dingen nog bestellen, maar dat zou wel niks zijn. Here we De hele bedoeling daar was weggaan, zodat die schep naar die vent... Ja, die schep heeft ons klei gegeven. The next step. En die klei, ja, daar moeten we de sleutel mee pakken. Kunnen we nog iets nieuws leren bij de therapie? Nee, dat is niet hier. Nee. Die oven, kan die open? Maintenance controls. Ja, die kan open. Only trained heating. En die pot, die moet daarin, The denk pot ik. is the right size Kijk. for the boiler. Ja. But something Ja, is de rest van de still oplossing missing. klopt waarschijnlijk. Ja. De rest van de oplossing klopt. Messageboard, staat daar nog wat moois op. Just your usual bring your spoons back to the cafeteria announcement. Dat is alles, oké. En deze messageboard dan? It's free choice day in the cafeteria today. It's free. Oké. A bit bulky. I don't want to announce. Ja, hier kunnen we ook niks verder. But you... That. What? I am Flatula Buzzletwine. Ah, would you please?
The Aztecs always ransack my fridge at night. Let's move on. What color would your pet... A haddock. Eggshell. If you're not... You... Huh. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat die man ons niet ziet? Kunnen we ook niks mee. Nee. Ik bedoel, hij moet duidelijk pissen. Daar waren we achter. Ja. Alleen... Hij kan zijn hij post is niet verlaten. Ja. En als nou... Ja, nee, als alle lichten uit waren, hebben we al geprobeerd, hè? Ja. Ja. You're still ignoring me. Hey. Omdat we zo tegen hem gezeurd hebben. Kijkt ze er ook niet meer naar ons? Idea. I'll make an imprint of the key. Zo makkelijk kan het niet zijn, toch? Hey, keep your head. Darn it. I can't get near enough without him seeing me. I'll have to come up with something else. Can't get near enough without him seeing me. Kunnen we niet met een kleerhanger die sleutel pakken? Maybe I can reach the key with the hook of the hanger. Hey. Mm. Nee. Die plant. It's just a... Kunnen we ons niet verstoppen achter de Obviously, it plant. likes the humidity in here. Likes the humidity. Welke humidity? Dat is geen humidity. Ik heb er modder ingegooid. Nou, ik dacht misschien groeit die plant. Wat? Lekker. Random skill weer. Waarom zit het in die game? Overal ketchup en mosterd op gooien. Ja, man. Kunnen we nu tegen hem zeggen, hey, je plant is vies? Make it. Nee. I'm a sound imitator who specializes in water sounds. What? Look, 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 look. Stop. Stop. Look, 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 look. Stop that. Bloop, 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 bloopity bloop. Stop. Drip, drip. Stop. Daar word je hier niet veel wijzer van. The As if, but there's a reason. Nee. I'm not as if anything ever happens with, but there's a reason. Er moet iets gebeuren met die loonies, is dat het? Nee. Hoe leiden we hem af? Hij moet ons niet zien. Misschien kan Harvey ons helpen. What do you make? He may be a lazy, but I'm awestruck by the superhuman capacity of his bladder. Ja. Harvey's favorite movie with flesh eating. Too bad on the. He's so cute when he talks. We worden hier weer niet wijzer van. Hoe komen we aan water? Zeep, water. Die paper towel dispenser, waarom is dat een ding? Ja, waarom is die hoos een ding? Hè? Waarom is die hoos een ding? Ik bedoel, dat is ook gewoon een verkeerd beter zetten, denk ik. Misschien wel. We gaan hem water brengen. Ja, dat kan niet. Nee? Kunnen we daar Look, water brengen? Harvey. I stamped the emblem of the Olympics in the clay. Wow. Okay. Why haven't you studied art? We hebben gemerkt Someone erased my dat memory and put me in a loony bin. bekertjes die zijn zo kapot. Als we onder de kraan houden gaan ze kapot. Dat hebben we gisteren ontdekt. Kijk maar. Oh no. Kijk, helemaal kapot. Dan hebben we geen bekertje meer. It's clean enough. We kunnen wel weer een nieuw bekertje pakken. I'm not rummaging. Oh yeah. Okay, I just. There's a.
soaked. Misschien moeten we het bekertje gewoon afdrogen. Of gaat het dan ook kapot? Waar is mijn bekertje? Weg. Moet je een nieuw pakken. Ik heb net een nieuwe gepakt. Ja. Maar als hij zompig is, dan gaat hij weg. Ja, dat weet ik. En daarna heb ik meteen een nieuwe. Val je ook overdag in slaap nu? Nee. This one is as soaked and filthy as the last one, and I bet it's just... Nee, dan heb ik er wel weer een. I'll have a cup of towel, please. Hey, towel! Fill her up. Great. Now the towel dispenser is out of order. Out of order? That's not fair. It rolls right back into the wall. No. Nadenken. Hoe kunnen we onszelf verstoppen van hem? Of ervoor zorgen dat hij ons niet ziet? Kauwgomballen? Die konden we uit het raam spugen, maar dat deed niks. Marmalade, koffiemachine. Misschien kan ik hier koffie in doen. Can't do that. The coffee pot is empty. Nou ja. Zeep. Bubblegum dispenser. Ja. Look! That's a steep drop. Ja, dat weet ik. Yippee! It's still... Je spugen we dan naar buiten, we hebben niks aan. Old and... Het doet er wel een goed gezicht bij. Ja, waarom is dit iets? Er zijn een heleboel van dat soort dingen. There's a picture of Dr. Marcel. It's attached doesn't matter. Koffiemachine, ja, hier kunnen we allemaal ook niks mee. Kan dit raam ook open? It's locked. It's locked. Just a sec. What? If we... Viewing window, hey. Hebben we al gezien. Is dat zo? There's a guard sitting in this room. I'd better Helemaal not de draw his eerste. attention to me. Maar kunnen we die Ofwel, viewing window we doen niet... iets buiten. Ja, precies. Dan wordt hij boos en dan komt hij naar buiten. Dan kunnen wij naar binnen. Of, nu En dan neemt kan hij in hij één keer niks meer zien. Omdat het raam vies is. Dat is ook een I idee. am not Dr. Marcel's window cleaner. Nee, dat is Quite waar. the opposite. That doesn't... Zo, dan hebben we alles wel erin gedaan wat kan, hè? Darn it. Nee, er komt niet minder licht door naar binnen. Precies niks. Ook moet ik weg. Is dat zo? Ja. Oké, dan gaan we hier een checkpoint ingelast. Darn it. I can't... Ja, en wat gaan we die noemen? Wat hebben we opgeschoten in het afgelopen uur? Nou, we hebben in de eerste 5 minuten hebben we progressie gemaakt. Wat dan? Oh nee, dat was de vorige video. Daar hebben we tussendoor gestopt. Oh. Nou goed, we zijn niet echt opgeschoten. We gaan de volgende keer weer proberen om verder op te schieten. Ja, deze man moet afgeleid worden. We gaan daarover nadenken in onze off-time. Ja. Graag tot de volgende keer. Doei! Doei!